Hallo, hallo, hallo. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik heb heel veel zin om dit op te nemen, want ik heb een shoplog van de DM en van de Rossmann. Er was mij gevraagd van, Frankje, ga je eigenlijk nooit naar de Rossmann? Jawel, maar ik ga vaak eerst naar de DM en daar koop ik dan heel veel spullen die eigenlijk in iedere drogist te koop zijn. Vervolgens ga ik dan naar de Rossmann en dan koop ik bij de Rossmann niet zo heel veel meer. Ik heb het deze keer een keer andersom gedaan. Er komt ook nog een shoptrip van de Rossmann online. Dan kan ik dus eigenlijk een beetje de hele winkel laten zien zo ongeveer. Of die staat online, dat weet ik nog niet. Maar in ieder geval vind ik dat ook zelf een hele leuke video. En ik vond het dat die kijker er gelijk in had dat de Rossmann wat meer in het zonnetje mocht komen te staan. Dus ja, vandaar ook nu een shoplog met meer producten van de Rossmann dan bij de DM. Wat bij de DM alsnog best veel is. Maar wel allemaal dingen die ik nodig had en dingen die ik van plan was om te kopen. Dus ja, daar heb ik gewoon heel veel zin in om te laten zien. Ik zou zeggen, laten we dan gauw gaan beginnen. Ik begin even wat ik bij de DM kocht. Voor mijn doen best een bescheiden tasje. Met ook grote verpakkingen erin. Dus ja... Ik zou zeggen, laten we het gauw gaan bekijken. Ik ga eerst even alles hier neerleggen. En ja, dan gaan we gewoon gauw beginnen. Dat had ik net ook al gezegd. Maar ik heb dan altijd een soort van tussenstapje nodig of zo. Bij de DM hadden ze al de nieuwe limited edition voor... Ja, ze hebben altijd zeg maar bij Essence een soort van voorproefje. En is dan limited edition. En later komen die producten en nog vele andere dan in het vaste assortiment. En ik kocht 3 producten die mij aantrekkelijk leken om in een video te gaan testen. Op de foto had ik helemaal niks met dit palet. Dit is Crystal Power Palette. Maar in het echt vond ik hem zo mooi. Er zit een spiegeltje in. En 9 kleuren, waarvan 8 shimmers en 1 matte kleur in het midden. Die je gewoon als mooie blending kleur zou kunnen gebruiken. Ik heb hier al foto's van gemaakt en al swatches en zo. En ik kan je vertellen dat het hele mooie, goede swatches zijn. Wat ook echt heel veel belooft over het palet. Ik vind de verpakking ook heel erg mooi. En ja, zodoende was ik hier heel erg benieuwd naar. En ik moet er nog een look mee gaan maken. Maar ik heb er wel al foto's van. Nou, dat belooft heel veel goeds. Prijzen zet ik trouwens allemaal onder in de beschrijving. Ik kocht ook de Perfect Shine Lipstick. Deze die trok me op de foto's ook heel erg aan. Die wilde ik graag proberen. En ik heb een beetje een, ja, een oud rozig kleurtje gekocht. Hier komt dus ook een video van. Waarin ik dus allemaal meer dingen vertel over de producten. En dit is de kleur. Er waren 3 kleuren in die limited edition. En 5 volgens mij die in het vaste assortiment komen. 05 en heb je ook een naam, Perfect Plan. Dus dat is een leuke naam. En een contouring duo palette trok me bij de aankondiging ook al heel erg aan. Een lichtere contourkleur en een donkerdere contourkleur. En misschien is het ook wel leuk om dat met dit palette te combineren. Dat waren dus de nieuwe producten uit het assortiment van Essence. Misschien dat ze inmiddels al lang te koop zijn als deze video online komt. Maar dit is 4 september dat ik dit opneem. En dan is de Nederland nog nergens te koop. Nog een make-upje wat ik kocht van Trended Up. Een Ultimate Sparkle Liquid Eyeshadow. Deze vond ik er heel mooi uitzien. En ik heb hem in de winkel ook getest op mijn hand. En hij was gewoon heel erg mooi en heel erg aantrekkelijk. Hallo, focus is. Ja. En die wil ik ook heel graag in een 10 random review video gaan gebruiken. En ja, de kleur was gewoon heel erg mooi. En hij heet 020. Wat een originele naam. Hebben we nog wat 2 beauty dingetjes. En daarna nog wat huishoudelijke dingetjes. Waar ik me dus ook steeds meer voor begin te interesseren. Omdat ik toch een keer om mezelf wil. En wil ontdekken hoe ik het fijnste vind om het huishouden te doen. Dit is een vrij populair product. Ik zag hem op de weblog van Aranka. Van byaranka.nl. En zij was er heel erg lyrisch over. En heel veel andere beautybloggers beschrijven dit ook als een holy grail. De Banana Hair Food voor droog haar. Je had ook voor beschadigd haar en voor normaal haar. Ik weet het niet. Hier zit heel veel shea butter in, olijfolie, bananenextract en sojaolie. En kokosnootolie. Kokosolie. En... Hij ruikt gewoon echt naar bananen en van de Haribo bananensnoepjes. Het is een hele grote flinke pot. En ik heb er gewoon heel veel zin om dit te gaan proberen. En ik denk dat die ook wel in een 10 random review video komt. Ik ging onder andere ook hiervoor naar Duitsland. De Beleia scheermesjes. 8 scheermesjes. En dit zijn serieus de fijnste scheermesjes die ik ooit geprobeerd heb. Zonder overdrijven. En ik heb toch best wel wat scheermesjes geprobeerd van Gillette en zo. Maar dit zijn en de goedkoopste en de fijnste die ik geprobeerd heb. Dus ja, die had ik weer even een nieuwe gekocht. 5 blads en dat vind ik fijn.
twee theetjes die allebei voor mijn lief zijn. De Gute Abend thee, deze heeft hij al. En volgens mij vindt hij het heel erg fijn. Dus ik had zoiets van, ik neem hem nog een keertje voor hem mee. En hij is heel erg fan van lavendel. Hij vindt dat heel erg lekker ruiken. Ik niet. Ik vind lavendel echt niet lekker. Maar hij wel. En verbenen. Wat zijn nou weer verbenen? Ik ben echt heel slecht in Duits. Ik kan goed Frans, ik kan goed Italiaans, ik kan vloeiend Engels, maar Duits. Verbenen. Benen die ver zijn of zo. Geen idee. Nee, dat zal het wel niet zijn. Ik kocht twee sprayflacons. Een allesreiniger. Seventh Generation. Waar het 86% op planten gebaseerd moet zijn. En free and clear. En 0% chloor, geurstoffen. En ja, helemaal organische substantie. En ik was er wel benieuwd naar of dit iets zou zijn. Hij was ook gewoon heel erg goedkoop. Maar ik wil wel een allesreiniger die ook gewoon goed reinigt. En dus niet alleen maar natuurlijk is. Want anders heb je niks aan een allesreiniger. En ik wilde hem wel eens proberen in een video niet. Want ik heb geen huishoudvlogs. Maar hè, gewoon eens proberen op mijn camera. En gewoon eens kijken of het iets is. En een textielverfrisser. Je hebt af en toe van die dagen dat je een shirtje net wel, net niet nog een keer aan kan doen. Dan heb je het bijvoorbeeld één dag gedragen. En dan vind ik het wel eens fijn om het gewoon een beetje op te frissen. Als het echt vies is of ruikt of zo, dan doe ik het gewoon in de was. En ik heb ook wel eens, als het lang in mijn kast heeft gelegen, dat ik het niet fris vind ruiken. Terwijl ik toch van die geurbeltjes in mijn kast heb liggen. Maar dat helpt dan toch niet altijd. En zodoende wilde ik het wel eens proberen. Voor textiel. Oh, je kan er ook schoenen mee doen. Dat is ook leuk. En dus daar zaten nog allerlei dingen in het Duits wat ik toch niet kan lezen. Een rijswasmiddel. Deze die heb ik al helemaal op mijn lijstje staan. Iedere keer vergeet ik hem te kopen. Nu niet. Ik vind het handig voor op vakantie om dit gewoon onderweg te gebruiken. Gewoon even in een handwas. Lekker. Ik heb wel eens vlekken in mijn kleren op vakantie. En dan denk ik van, ik zou willen dat ik iets had om het mee schoon te maken. En dat heb ik dan niet. En dit is ook speciaal om vlekken aan te strepen. Aan te stippen. Ja, en ik denk dat dit ook wel gewoon gaat werken. Die ga ik lekker bij mijn rijspulletjes leggen. Tot slot kocht ik een doos met reinigingsdoekjes erin. Alles reinigingsdoekjes. En die had ik al, maar ik vond vooral de box heel erg handig. En het pakje was 1,25 en de doos met doos erbij was 1,75. Ik denk 75 cent. En dan zit er zo'n handige doos bij om mijn reinigingsdoekjes in te doen. En daar vond ik lachen en daar vond ik handig. Ik hoef voorlopig ook geen alles reinigingsdoekjes meer te kopen, want die heb ik gewoon nog een jaar voorraad nu. Want ik heb dus een pakje bij de ex gekocht. Ik had nog een half pakje en ik heb nu deze. Dus ik heb nou 2,5 pak. Nou, dat lijkt me wel genoeg, toch? Zo'n viezigheid heb ik nou ook weer niet in mijn kamer en slaapkamer en studeerkamer. Ja, ik heb twee kamers. Ik weet het, idioot. Maar goed, die dus. Deel 2, de Rossmann. Ik had een tas meegenomen van de Body Shop. Een lekker stevige, ja, strandachtige tas. Die heb ik ooit eens gekregen toen ik een bestelling deed bij de Body Shop. En ik vind hem heel erg fijn. Ik ga het ook weer even uitladen en dan gaan we daar jou ook aan beginnen. Hier begin ik even met de make-upjes. Ik kocht uit de Pac-Man collectie dan Essence een blush palet en een oogschaduw palette. Ik heb vandaag ook een look meegemaakt. En die heb je allemaal in een review kunnen zien als het goed is. En ja, ik vind het gewoon heel erg leuk. Dit is gewoon, Pac-Man is gewoon jeugdsentiment voor mij. En bij de Rossmann hadden ze hem al. Bij de DM hadden ze hem niet. Daar hadden ze dus een andere limited edition. Dus die, ja, die nieuwe lijn, zeg maar. En daar een aantal producten van. Ik vind ze heel erg leuk. En daar is dan ook alles mee gezegd. Ga even die review kijken als je er meer van wilt weten. Ik ben een zakha voor minis. En ze hadden dus ook een Isana Augen Make-up Entferner. Een kleintje. En zo'n olie. Ja, zo'n twee fasen, zeg maar. Ik ben gek op twee fasen oogmake-up remover. Ik vind dat gewoon heel erg fijn en heel erg prettig. En ik had er nog geen voor op vakantie. Dus die heb ik nu gekocht. Handig, hè? Zo'n klein ding. Maar ik kocht ook twee grote, want die had ik nodig. Mijn oogmake-up removers waren op. En ja, dan haal ik het wel met micellair water weg. Maar toch merk ik dat mijn ogen daar, ja, ik krijg er toch niet helemaal goed waterproof make-up mee weg. Dus ik had nieuwe nodig. En ik heb er twee gekocht. Dan had ik natuurlijk een verbod op douchegel. Maar ik kwam deze tegen. En die kon je ook in de vlog zien. Of ga je in de vlog kunnen zien. Dat deze heel erg lijken op een favoriete van Balea. Van een jaar of 5-6 geleden hadden ze kokosnoot met nectarine. En daar rook je vooral direct nectarine in.
En daar ruikt deze zo... Ja, ze lijkt er zo op. Alleen vind ik deze iets meer ananasachtig dan die nectarine. Maar de kokos ruik ik er niet in. En dat vind ik goed, want ik hou niet van kokos. Ja, en die heb ik dus 2 gekocht. En dat had helemaal niet gemogen, maar... Shit happens. Lekker zomersgeurtje. Het begint natuurlijk naar voor of najaar te worden. Maar ja, goed hè. De zomer kunnen we altijd in de douche houden. Dan hadden ze bij Nivea een reinigingsolie nieuw in het assortiment. Ik hoop dat die ook naar Nederland komt. En er staat oil zoemillig. Dus van olie gaat het naar melk. Reinigingsolie met macadamiaolie voor de droge en gevoelige huid. Ze hadden ook de blauwe variant. Dat is meestal. Nivea heeft dan een roze variant voor de gevoelige huid. En de blauwe variant voor de normale huid. Maar hier stond macadamiaolie iets hoger dan de kokosolie die in de blauwe variant zat. En ik ben er gewoon heel benieuwd naar. Ik ga het vanavond lekker proberen om mijn make-up eraf te halen. Ik hoop dat alles ermee afgaat. En als hij dat doet, dan zou dit wel eens een hele goede, goedkopere dupe kunnen zijn voor mijn favorieten van Purity Philosophy. Van Philosophy Purity. En ik hoop dat het iets is. Kocht ik een vochtiger tuger met aloe vera. Handig voor in de auto. Gaat dadelijk ook meteen de auto in. Want dit zijn dus doekjes die je er zo uit kunt trekken. En dat vind ik gewoon heel erg handig om even mijn handen op te frissen. Ja, niet achter het stuur. Natuurlijk zet ik dan de auto even stil. Hè? Maar ik heb geen doekjes voor in de auto. En ik wilde eigenlijk iets van zakdoekjes kopen of zo. Maar ik zag dit en dit vond ik eigenlijk veel handiger. Wat ik ook graag wilde proberen was badzout met dode zee badzout. Ik heb de laatste tijd best wel een beetje jeuk en zo. En ik weet niet hoe het komt. Maar ik hoop gewoon dat dit reinigt en mijn huid reinigt. En dat ik dan iets minder jeuk krijg. En deze was ook spotgoedkoop. En ja, daar zit ik echt gewoon ja, alleen maar dode zeezout in. Dat is alles wat erin zit. Dus ik ben echt heel erg benieuwd daarna. Ga ik ook vanavond lekker al gebruiken. We hebben nog een paar dingetjes. Ik kocht nog een maskertje van Garnier. De Hydra Bomb tuugmasker. Deze was goedkoper dan de andere. Ik denk dat die eruit gaat of zo. Of gewoon in de aanbieding was. En de ingrediënten zagen er heel goed uit. Camilla extract. Glycerine en zo wat meer voedende ingrediënten. En dat vond ik gewoon heel erg fijn. En die wilde ik dus ook een keer een kans geven. En zeker nou dat die zo goedkoop was in vergelijking met de rest. Garnier heeft in Duitsland nieuwe maskertjes die voor sterk beschadigd haar. Ik kan het dan niet eens uitspreken op zijn Duits. Ik ga er ook niet aan beginnen. En daar zaten dus hele goede ingrediënten in. Amandelolie, aloe vera, zonnebloemolie. En ik wilde deze wel eens proberen. En dit zou je dus niet hoeven laten intrekken. Plegemilkmasker. Ik hoop dat je het wel dan op natte haren moet doen. Want dat vind ik het fijnst. Want op droge haren heb ik nog genoeg spullen liggen. Maar die wilde ik wel eens een kans geven. Dan... waar ik ook onder andere voor naar Duitsland ging was voor nieuw scheerschuim. Ik heb het idee dat ik allemaal in de schaduw zit. Ja, daar zit ik ook gewoon. Daar zit een softlokje staan misschien niet helemaal goed. Nivea Zand de Rasiergel. Deze heb ik laatst opgemaakt en ik vond hem heel erg fijn. Ik doe het even zo, dan zit ik minder in de schaduw. En toen heb ik gezegd, die koop ik zeker nog een keer opnieuw. En dat heb ik bij deze gedaan, want hij is echt heel erg fijn. Heel erg zacht en lekker ruikend. En eigenlijk alle voordelen van een scheerschuim zitten hierin, laat ik het zo zeggen. Tot slot hebben we dan nog thee, groene thee, mango en kokos. Ik ben gek op groene thee. Ruikt heel erg lekker. En ik vind groene thee met een smaakje ook gewoon heel erg lekker. Dus vandaar dat ik deze heb gekocht. Dit was het. Dit was alles wat ik kocht bij de Rossmann en bij de DM. Ik hoop dat je het heel erg leuk vond. Ik hoop dat je zou willen abonneren op mijn kanaal. Doe even één druk op de rode knop en een duimpje omhoog. Laat een reactie achter en je maakt mij heel erg blij. Wil ik je bedanken voor het kijken en heel graag tot de volgende video. Doei!